Tegenover mij zit Frank Futselaar van de SP. Goedemiddag. Hoe zou je zichzelf omschrijven op het politieke vlak? Goedemiddag. Mooi dat ik hier mag zijn. Ik denk dat ik een politicus ben die zich toch laat drijven door dingen van die denkt dat het zou beter moeten in de samenleving. En dan kun je twee dingen doen als je dat denkt. Dan kun je zeggen van ik blijf mokkend aan de kant zitten, ik laat iemand anders het wel opknappen. Of je kunt zeggen van ik wil de wereld een beetje beter maken. En daar laat ik me graag door drijven. En wat is uw band met Overijssel 76? Ik woon zelf in Zwolle. Ik ben er ook gemeenteraadslid. Ik ben geboren in Groningen, maar mijn ouders komen uit Zwolle. Mijn grootouders komen uit Zwolle. Dus ik heb wel echt wortels met de regio. En in Deventer kom ik altijd graag vanwege de jaarlijkse boekenmarkt ook. Wat vindt u dat er in de provincie moet veranderen? Ik denk het belangrijkste is, je ziet op dit moment, het is crisis, er zijn rijksbezuinigingen en met name gemeenten die moeten heel erg zwaar bezuinigen op sociaal beleid, op cultuur, op sport, op zorg. Tegelijkertijd heeft de provincie heel veel geld, er ligt een miljard op de plank ongeveer bij het provinciehuis. Wij zeggen, zorg nou dat dat geld naar die gemeentes komt, zodat de ergste bezuinigingen in ieder geval kunnen worden teruggedraaid. En de mensen in Overijssel dat ook net wat makkelijker houden. Oké, en wat zijn... Waar staat de partij voor, deze te zien? Wat zijn echt de speerpunten van de SP? Sociaal beleid is voor ons natuurlijk het belangrijkste. En je ziet dat bijvoorbeeld op bijzondere bijstand wordt er overal gekort. Op WMO-voorzieningen wordt er gekort. Daarnaast provinciaal zetten we ook heel erg in openbaar vervoer. Beter openbaar vervoer. We willen graag gratis openbaar vervoer, in ieder geval voor 65-plussers. Provincie breed, dat bestaat al in Hengelo, dat loopt daar heel goed. En natuurbeleid, dat is voor ons ook wel een speerpunt. Er wordt nu eigenlijk door het Rijk, bijna wordt de geldkraan helemaal dichtgedraaid. Als wij nu niet blijven investeren in natuur, dan verdwijnt er gewoon heel veel in Overijssel. En dat zou heel jammer zijn en ook niet eerlijk, denk ik, tegenover onze kinderen. Nee, precies. En ik las ook in uw partijprogramma... Over de megastallen, wat is uw standpunt? Wij zijn zeer tegen megastallen. Het blijkt megastallen die zijn schadelijk voor de volksgezondheid. Dieronvriendelijk natuurlijk, lelijk in het landschap. Het kost geld. Je moet landbouwwegen bijvoorbeeld verbeteren, dat soort dingen. Want anders vragen al die vrachtwagens. Dus daar zijn wij absoluut tegenstander van. En het is mooi dat er nu eigenlijk breed maatschappelijk ook weerstand tegen die megastallen lijkt te ontstaan. Oké, en als uw partij wordt gekozen en... Wat gaat er dan veranderen in Deventer? Ik hoop dus dat we in ieder geval ook in Deventer ergens de bezuinigingen kunnen helpen compenseren. Zodat het in ieder geval niet minder sociaal wordt in Deventer. We zeggen altijd, Overijssel is al de mooiste provincie. Dat willen we graag zo houden. Maar we willen het ook graag de sociaalste provincie maken. Gewoon zorgen dat het openbaar vervoer goed functioneert. Dat is ook echt een provinciale taak. En dat kan beter en dat kan goedkoper. Ja, precies. We zijn natuurlijk afgelopen jaar een beetje overvallen met de spoorwegen op het substantie. Daar zijn wij ook absoluut tegenstander van. Hebben wij ook hier al tegen geprotesteerd. Volgens ons is sowieso goederenvoer over water altijd de beste oplossing. Dus daar moet je eerst naar kijken. Waarschijnlijk kan ook via de Betuwe-lijn, als eindelijk dat stuk over de Duitse grenzen een keer wordt aangepakt, kan ook het meeste goederenvoer. Dus wij vinden extra goederenvoer over de IJssellijn en de Twente-lijn, daar zijn wij tegenstander van. Oké, en we hebben natuurlijk ook... Als het even te naam volgen, ook natuurlijk een beetje de regio. En dan zien we dat er in Enschede wellicht een burgerlijke luchthaven komt. Wat zijn de standpunten van de SP daarover? Die burgerluchthaven, het is sowieso maar de twijfel of er komt. Politiek heeft tegen onze zin ja gezegd, maar dan moet er altijd nog iemand zijn die het wil exploiteren. En er mag eigenlijk geen cent subsidie naartoe. En je ziet dat bijna nergens in Nederland kunnen dat soort luchthavens zonder subsidie overeind blijven. Er ligt een prima luchthaven net over de grens bij Duitsland. Het levert natuurlijk heel veel overlast op voor omwonenden die onder de vluchtroute liggen. Dus wij zien die luchthaven liever niet ontstaan. Maar wij denken ook, hij is onnodig en onbetaalbaar, maar wij denken ook dat hij er niet komt dan. Veel mensen om me heen hoor ik van, ik ga niet stemmen, ik hoef iets uit de verkiezing, ik weet niet zo goed wat het is en ik ga toch niet stemmen. Waarom is het nou zo belangrijk dat de mensen wel gaan stemmen? Het is begrijpelijk dat die mensen zo denken. Ik zelf vind wel, het is sowieso altijd belangrijk met verkiezingen dat je stem laat klinken, want je hebt die kans. Het is eigenlijk ook een beetje een plicht, vind ik, als burger. Maar deze verkiezingen zijn wel belangrijker dan de meeste andere. Want op 2 maart kiezen we niet alleen de Provinciale Staten, maar indirect ook de Eerste Kamer. Het huidige kabinet heeft een gedoogde meerderheid van 1 zetel, dus een heel zwakke basis. Er is een goede kans dat in de Eerste Kamer een linkse meerderheid zal komen naar de verkiezingen als genoeg mensen te stemmen. En dat zou betekenen dat een heleboel slechte wetgeving niet door kan gaan. Een heleboel bezuinigingen, zoals bijvoorbeeld de bezuinigingen op passend onderwijs van 300 miljoen, de bezuinigingen op studiefinanciering, op hoger onderwijs, bezuinigingen op de bijstand, op sociale werkvoorzieningen, dat zijn allemaal hele slechte plannen. En juist door op 2 maart te stemmen kunnen we daar een streep door zetten en dat zou heel mooi zijn.
Oké, want de Eerste Kamer is dan dus eigenlijk wel heel erg belangrijk. Eerste Kamer is bij deze verkiezing denk ik belangrijker dan ooit. Ja. En wat verwacht je van de uitslag? Want de SP zit volgens mij nu op 5, is het goed? Ja, we hebben nu 5 zetels in de Staten. Ja, peilingen zeggen weinig, maar er was wel een tijdje terug een peiling waarin wij ook 5 zetels kregen. Dus dat is niet slecht. Dus je ziet dat de SP ook landelijk een tijdje een dipje heeft gehad. Dat gaat vrij goed. Nou, ik zou in ieder geval de huidige 5 willen behouden. Een eentje erbij zou toch wel heel mooi zijn. Dus daar gaan we ook voor in de campagne. Het zou ook wel mooi zijn als we in Overijssel een andere coalitie zouden kunnen hebben. Bijvoorbeeld eens over links gaan in plaats van over rechts. Ja,